Nog een fotootje? Ja hoor, doe maar een fotootje. Niet de foto Doe maar net als je slaat. Doe maar net als je slaat. Goed zo, heel zakjes. Ja! Nou. Ja, mooie man.
helemaal niet moeilijk is. Alles wat in de beugel zit moet eraf, zo simpel is het. Links en rechts is ook niet moeilijk. Links is bij je duim rechts zit en rechts is bij je duim links zit. Je kan er geen twee kloppen maken. Om het te leren, dat is het probleem. Dat duurt ongeveer 6 tot 10 jaar. Voordat je een goede klop kunt maken. Oefenen. En die eerste 40, 50 paar die gooi je gewoon weer in de open haal. Daar heb je toch plezier van. 2 keer bewarmen. En dan begint het zo langzamerhand te dagen. En natuurlijk wordt het vandaag niet meer zo gedaan. De blokken worden niet meer geklopt met hamer en bijl. Er staat een grote kloofmachine. Dan wordt in één keer blok in 6 stukken. Die worden door een matrijs geduwd. Dan heb je al de halve ronde vorm. Dan komen ze met 2 stuks in de kopieermachines. En die kopiëren binnen no time. Er 2 kloppen van. Die gaan op het transportband naar de kleurmachine. Die wordt neergezet. En dan worden we helemaal op maat. Dan worden ze gedroogd. Dan komen ze in de schuurmachines. Ook niet meer aan de schuurband staan weer op de dag. Nee, het gaat allemaal automatisch. En het summum, die half afgewerkte kloppen worden naar China gestuurd. Dan wordt ze verder afgewerkt en komt ze. En goedkoper zijn dat je hier 20 man hebt werken. Ik schilder de kloppen nog zelf. Ook dat is heel erg arbeidsintensief. Dat moet ik ze al 7 keer in de hand hebben, geen schilderen. En dat kan natuurlijk ook allemaal weer anders. Je kunt ook stukjes wat je in de winkel ziet. Dat zijn deze. Zegt niks meer over de kloppen maken. Daar staan de kruisjes op en men denkt dat ze dan vandaan komen. Ja, dat kan ik niet. Daarom heb ik hier ook niet op een steentje liggen. Kijk, ik kan er natuurlijk ook een mooi Duits blauw molentje op plakken. Of een ander molentje. Allemaal hakstikken.
Aanvechten niet mee. Wij waren burgers. Wij plunderen en boeren. Hier komt geen geuzer in. Nu mij die was het zat. Nu gaat de beuker in. Ik ben naar land en naar mijn medemast. De Briel gaan we bevrijden. Zeker en vast. Die Spanjaard gaat eraan. Tegenstand was dat.